Leo Westra geniet het van Frieske fans. Heerenveen krijgt les in efficiëntie in Mallorca. Johan van der Meulen tak hem hier weer om op Frieske Keertsvelden. Goeien en welkom bij Opslag. In deze uitsturing zelfs omtinken voor us Leeuwen die de Tour de France rieden had en ex-fans. Maar ik nog omtinken voor Keertsen, want Joet krijgen Joop, Reinoud en Jan voor de laatste keer tips van us jonge Keertsgoeroe Haptamu de Hoop. Maar eerst waarom naar Frankrijk. Toerwinner Cadel Evans doch na je weekend mooi onder de profronde van Serhusterveen. Een bopslag voor de organisatie die het haar 30ste editie had op 12 augustus. Ek stiekeltrie held Johnny Hogeland, beste Nederlander in het klassement Rob Ruig en Bauke Mollema verschijnen onder start. En de twee Frieske toppers, Pieter Wening en Leo Westra. En die laatste die mooi onder de Tour de France. Hij en benammen zijn fans waren het al de weekend volgen. Troch uw verslagjouwer Eduard Rekker op die feestelijke berg, de Alpe d'Huez. En daarbij jaren barbecuejassen, sliepen langs de kant van het dik en een grut feest. Eddie Wening, broer van Pieter, is een ervaren Alpe d'Huezer. Het is de tweede keer dat we nu Alpe d'Huez doen, dus alle keer dan claimen we de plakje weer een beetje. Dus haast alles in mooi in de buurt en dat is ideaal. Want die broer Pieter is er nou net bij, is dat schande? Ja zeker, ik vind wel ja, die jongen heeft gewoon bij man, maar ja. Het is, als we gaan nog een oren vriezen in de Tour, dan zijn we werkelijk. Als Pieter net mij door, dan geven we het beest om moeite. En het beest is vanzelfs Leo Westra. De wie een ekvriezen die het Alpe d'Huez alvast voor hem inspecteerden. Maar het is eerst te lang, het is maar 13 kilometer. Heb ik wel eens een beklimming die winnen 22 of 30 kilometer. Ja, dat is wel wat zwieren, maar nee, hij voelt mij al mij. Zit ze met een homoertje? Ja, zeker. Ik ga hem tas schreeuwen. Leo, hup, come on! Dat is best. Is er mij rennen? Ik ga mij erin, ja zeker, dat vind ik mooi. En dan huppa, come on Leo, go, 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 go. En ik hoop dat hij mij shot en dan ja, zo wel zien. Altijd jet. Maar voordat Leo Del komt, moet er eerst nog feest vierd worden. En dat bad traditiegetrouw in Bochtzon. Was je in de Tour de France. We gaan bij etappes jongen en nu de Alpe d'Huez. Prachtig mooi om te zien. Belevenis op zich. Het is kijk een dorpsfeest. Super. Masker doen. Maar je zit hier al een bier, ben je morgen een beetje nuchter als die etappe Del komt? Ja, maar die etappe komt morgen pas, hè? Ja. Dus we kunnen heel lang sliepen, dat scheelt. Op het dij van de etappe is het waar perfect. Terwijl stoers de meesten de Alpe d'Huez beklimmen, lees de feestvierders nog te bekommen. Ik krijg nog een scootje nog eens te slepen, maar ik ben er heel mooi mee geweest. Maar ja, ik zit nog naar Zuid-Rans. Er zijn vitamintjes en ik heb al mijn bierkaart dacht ik, dus daar geef ik er een voor. Want hoe gaat het je nou? Daags komt de Tour je del, dan is het Fabi, dan blow je hem weer een hingje of geef je hem dan weer een hoes? Wie de Tour ja, die is dan ik bedoel mooi rustig zitten. Ik denk dat we hier een nachtje slepen. Nou, even een keer terug dacht ik en dan geef ik een hoes. Maar eerst Leeuwen een moedertje vanzelfs. Dat kan pas al de favorieten voorbij binnen. Die kost de toerwinner, Cadel Evans. De juichende Laurens ten Dam. Een Louis Tarop en Johnny Hogeland. Dan komt Leeuwen pas in het vizier. Die eindigt als 123ste in het peloton. Venjaap Gulmans weer door waarom. Ja, we hebben me val. We ben ik maar op foto geweest in Gap. Daar ben ze onkwam en vertrokken. Dus nou, ik hoop dat er morgen in de tijd redt. En dan zou er wat budgetten, had er dus verteld. Dus daar gaan we een beetje vanuit. Dat hier Leeuwen echt graag willen, maar na de tijdrit had er de hel in. Hij viel hem poer best, maar het waar werkt het net mij. Ik had gewoon een pech dat ik in de Rijn reed en nou weer het droeg. En, ja, dan kan je gewoon zien dat er een hele grote onderdoeken nou gewoon. Ja, ik heb bewezen van 20 naar beneden in de herdaling en die man die vleende mij ja, bewezen van 100 naar beneden. Dus ja. Ja, dus eigenlijk ja, is gewoon een drama, gewoon. Ik kan wel janken. Uiteindelijk werd er 18e. En dat is een smet op zijn eerste, verder goed bevallen toer. Ik denk dat ik hier wel tussen jaar. Het gevoel is goed. Ik ben helemaal net kapot of zo. Dus ik zou zeggen nog wel een trok in, maar ja, dat is al wel goed. Alleen ja, op dit moment ben ik met mijn hol helemaal ja, gewoon bij oren denk. Want ja, ik hier wel wat meer van verwachten. Leeuwen zocht in elk geval Wolverom op een geslaagde Alpe d'Huez. Daar wil ik iedereen van bedanken. Dus ik krijg het heel vaak met name uit. En
Ik ben protocols omheen gereden nou, Bergen. En op de West had ik helemaal niks van veel, dus dat zei ik je nou. Ja, en voor het Liewe wedstrijd in de Oren Tour Corrivé in Sempel, die 2 augustus dus in Serhuisreveen. Om 7 uur beginnen de toppers. Voetbal. Sportclub Heerenveen speelde sneun in Burgum tegen Real Mallorca. De ploeg uit de Spaanse Primera División is de sterkste tegenstander in de tariering ontnota. 2 weken voor de start van de competitie dus een mooie test voor de ploeg van Ron Jans om te zien hoe de vlaggen erbij hingen. Het Real Mallorca van Michael Laudrup is een Spaanse subtopper. Een pittige tegenstander dus voor Heerenveen, dat zonder Geert Arend Roda, Michael Swek en Gerald Sibon verschijnt. De omstandigheden wieren 4 van ideaal. En dat maakt het spul er net makkelijker op. Na 6 minuten het eerste kansje voor Heerenveen via Bas Dost, maar zijn kopbal mist kracht. Dan Mallorca, wat op jacht gaat naar de openingstreffer. Technisch begaafde ploeg. En ze brengen je de verdediging in de zwierigheden. En dan is het hands van Sven Kums. En dus een vrije trap voor Real Mallorca. En achter de bal staat dan Jonathan de Guzman. En die neemt deze bal sa. Een fraaie treffer van de ex-Feyenoorder. Na 14 minuten zet hij Real Mallorca op voorsprong. De curve verdwijnt op de binnenkantpeel en Van der Bussen is kansloos. Wat kan Heerenveen daar voorstellen? De ploeg van Ron Jans die mist dus een tal middenvelders, maar liet hier echt zien dat het wel aardig combineren kan. Al is het Filip Djuricic die het krekt net op tijd bij die bal komen kan. Het publiek wordt op een proef stelt. Het weer koud, het weer wierd en het spul weer net heel fantastisch. Maar zo nou en dan toch een aardige combinatie van Heerenveen. Janmaat brengt in en de bal is te heeg voor Bas Dost om gevaarlijk te worden. Nee, dan weer Real Mallorca. Een efficiënte ploeg, want een soort kansen kregen ze net. Maar wat is het van deze uithaal? Miguel Pereira. Van grote afstand krult hij de 0-2 achter Van der Bussen, die het op een nij vol slijnkansleers is. Prachtig doelpunt. Zo zullen ze waarschijnlijk net vaak meidje, maar hij telt. En dus die Heerenveen binnen het jaloeren op een 2-0 achterstand. De vrije trappen binnen gevaarlijk. Sven Kums die kan dan krijgt weer net Dost bereiken. De bal hier direct haast niet een keer in kent. En dan Janmaat met de actie op Berends. Die draait hem knap vrij. Djuricic. Die heeft de combinatie om met Janmaat. En dit zocht er heel aardig uit. Maar het schot zocht er een stuk minder uit. En zo bleef het maar 0-2 die eerste helte. Nog een vrije trap en werkgevaar, maar dat is direct het laatste wapenfeit van de eerste helte. En Laudrup zocht dat het goed gaat met Mallorca. De eerste helft vind ik dat we eigenlijk goed hebben gespeeld. We hadden een goed positiespel, we kwamen aan de zijkant en daar kwam de bal wel. Maar dan ging het in de 16 meter moet het uiteindelijk gebeuren. En, daar hebben wij wel meer situaties gehad denk ik dan Mallorca de eerste helft. Alleen bij ons gingen ze er net niet in. In de tweede helft gaat Heerenveen op zoek naar de aansluitingstreffer. En de Nederrem moet ze nou dan onlutsen worden om Asaidi aan te stoppen. Maar echt gevaarlijk kon de linkeraanvaller net worden. Aan de andere kant is Van der Bussen attent op deze inzet. Van der Bussen na een hier eindelijk weer vast op een goal. En hij geniet van elke minuut dat er speelt in mij. Aan de kant van Heerenveen is er haast geen terugkomen aan. Dost krijgt een led, komt in botsing met de keeper. Maar gelukkig voor beide gaat alles goed en zonder blessures. Nee, de tweede helft is het Mallorca wat controleert, amper in gevaar komt. En Heerenveen wat machteloos zien dat ze echt net meer presteren kunnen. Het eindigt in 0-2 voor Real Mallorca. Dit is nu nog voorbereiding en we hebben verloren, maar ik zie goede dingen en de trainer en iedereen is bezig om. We hebben de kwaliteit is er, maar we moeten echt een team vormen en daar zijn we nu hartstikke goed mee bezig om op elkaar in te spelen. En als dat lukt, dan zie ik het positief in. Je speelt tegen een ploeg die ik verwacht in het linkerrijtje van Spanje. En dan kun je verliezen. En je hebt vandaag zeker de eerste helft het gevoel dat je absoluut niet kansloos bent.
Aan de andere kant, tweede helft heb je ook het gevoel dat zij weten wel hoe ze een wedstrijd gewoon op slot moeten zetten. En daar zijn we niet in staat geweest om daar doorheen te breken. Dus de les is dat je nog geduldiger moet zijn en nog effectiever. Zeit Ron Jans. Snein speelt Heerenveen de laatste oefenwedstrijd in het Abelensra stadion. Om 1 uur is de tegenstander dan het Griekse kampioen Olympiakos Piraeus. Keertser Johan van der Meulen keert Takomir weerom op de Frieske velden. Van der Meulen keert op dit stuit bij Eendracht Ninove en speelt de Belgische variant Jeu de Plot. Bij Ninove docht Van der Meulen het net zo goed. De ploeg stiet in haar laatste en hij moet bot wennen aan het Belgische spul. Boven dat speelt de ziekte van zijn high-tech mee. Alle weken stapt hij in de auto voor een rit van 2 keer 400 kilometer. Verslagjouwer Roelof de Vries en cameraman Dirk Klaver rieden juster mai. Eerlijk gezegd, wij hadden wel meer verwacht. Van der Meulen. Niks goed. Nee? Niet goed. We moeten het toch aanpassen, hè? Maar ik als supporter, ik had echt meer van hem verwacht, want de ambities waren ongesteld in hem. Hij is goed, maar hij levert te veel buiten. Dus 1 keer in de week dit tafereel, Johan. Ja, je bent een hele andere kant uit, dus ja, het is een hele tas vol. Als je het wat verhoor bedoelt, elke week is San aan rieden? Ja, maar ik zou je het wend ik wel trouwens. Ja, als je elke week aan doorgaat, dan op een gegeven moment dan is het gewoon een automatisme hier in de auto zitten en gaan we die banaan. Ja. Valt mooi. Johan stapt 1 keer in de week in de auto voor een rit van 2 keer 400 kilometer. Dat is net altijd even makkelijk. Johan is een periode zijn mem kwijtrekken en nou is zijn heid slim ziek. Het is nou al een beetje stabiel thuis. Dat heb ik wel dagen bij geweest dat het al een beetje kritiek weer. Nou ja, dan geeft net fluitje de wies deze kant uit en dan moet je altijd bepaalde dingen niet naar Holland. Vooral als je alleen is, dan ik weet niet hoe het lezen, maar natuurlijk dan als je zo lang alleen bent, dan geeft je automatisch aan denken van ja, god, hij hield even mooi in of ben maar iets denkjes maar. Zo. Ja, net altijd even makkelijk. Nee, het is nou al een beetje stabiel, dus dat maakt het echt wat makkelijker deze kant uit. Ja, dan ga ik wel panieke dagen bij zitten. Ja, dan ging ik eigenlijk met zin zijn en dan ik het zo zeggen. Johan keert in België, in Ninove, in Oost-Vlaanderen. Ze is maar bij Brussel linksaan. Het is nog krek geen Wallonië, maar toch wordt er een soort Frans praat. Dat komt echt doordat 3 spelers uit Wallonië komen. De taalbarrière smiet wel eens problemen op. Dat Johan tutemat bij het groetjen, dat gaat nog wel, maar bij het uitlezen van een blessure wordt het al dreger. Ja, het is 2 dagen dan is het redelijk en dan 2 verkeerde bewegingen en 3 dagen. Weet je wat jij met dier? Het komt weer een dier, beenvliesontsteking. C'est donc, en français, c'est qu'on vient d'expliquer, vous avez moeilijk communiceren soms, denk ik net. Ja, maar uiteindelijk hoe langer als je qua zo gaan kennen, je begrijpt ook op een gegeven moment wel mooi eegcontact en dingen. Je bent al een paar maanden nou, dus je snapt ook wel wat woordjes. Het is ook niet dat je helemaal niks snapt. La communication est difficile? On fait notre possible. Parce qu'en fait, c'est un gentil garçon. Je m'entends très bien avec lui. Et c'est quelqu'un qui c'est facile de parler, mais pour moi, c'est pas évident. De orentaal is een probleem. Maar ook de orenmanier van Keertsen zorgt ervoor dat het dan net echt heel goed gaat met Johan. Ik denk de aanloop in het begin was tamelijk moeilijk. Vooral het gewennen van het Belgische kaatsport.
Maar de laatste weken vind ik wel, hij maakt gerust progressie. Dus ik denk dat hij hoe langer hoe beter het Belgisch spel onder de knie begint te krijgen. Vooral met de opslag. De coach is eens nog een beetje mild in zijn woorden, maar het gaat net goed met Ninove. De ploeg zit in haar laatste en Johan functioneert net als verwacht. Van Friesland naar Ninove, de oefenwedstrijden worden niet meegespeeld, de trainingen worden niet meegedaan. Het is allemaal misschien een beetje te individueel. Ginder boven in Friesland, dat zal meespelen, ja. Nee, hij zegt zelf ook, ik geloof niet dat ze altijd begrijpen dat ik het soms wel moeilijk heb, ook vanwege de ziekte van zijn vader. Kunt u zich dat voorstellen dat hij dat zegt? Ik kan me dat voorstellen, ja. Maar ik kan me ook voorstellen dat er inderdaad in gevolge die ziekte van zijn vader dat er wel degelijk problemen zijn. Ja, voor ons is dat misschien een beetje de ver van mijn bedshow. Zo. U weet het niet? Ik weet het niet, nee. Moeilijk om mee om te gaan? Moeilijk om mee om te gaan, absoluut. Het zit er zeker in, talent zit er zeker in. Daar twijfel ik eigenlijk niet over. Johan is ook wel een beetje een jongen die dat zelfvertrouwen nodig heeft, hè? En het sociale aspect ook. Denk je dat hij dat hier wel kan vinden? Ik denk het wel. Het is altijd moeilijk als je niet zet. Als je ergens toe komt, het is een beetje zoeken voor hem, wie en wat. Maar we proberen toch wel ons best te doen om hem zoveel mogelijk aandacht te geven en hem te laten voelen dat hij thuis is eigenlijk. Maar het is niet gemakkelijk, zeker. Nee. Kijk even wat mensen geïnterviewd langs de kant. Dus is al je van, hij maakt hem wel even wat beter onpassen is. Snap je dat? Ja, ik snap het. De cultuur en de mentaliteit, dat is zo is. En ik ben een Pimman, maar ja, dat is gewoon, wij zijn zo ongelooflijk nuchter in Friesland en dat ben ik zelf ook. En zoals de mentaliteit is, ben je zo gewoon, het is zo temperamentvol. Ja, en dat is voor mij heel moeilijk. En het lijkt van die meesten soms dat ik mij er net bij hou. Maar dat is helemaal niet zo. Dat spul is gewoon heel statisch. En dan, ik ben hier zo snel mogelijk verder en dan zit ik half 10 zit ik alweer klaar. Ja, dat denken de meesten niet oorzoeken. We hebben om tijd, rustig aan. Nou, wij Friesen zijn gewoon gewend ompakken en ommaatje en opzitten en uitmaatje. Maar ja, zo werkt het hier net. En dat lijkt het soms van die meesten hier dat ik me onpassen moet en dat doe ik wel, maar ja, dat doe ik wel op mijn manier. Maar dat wil nog net echt. Action Galmaden, een ploeg die maar in je plak heen zit, wordt verlen, maar Tretjen Jochen. Dat onjel wordt de partij kon aardig mooi komen. En dan op een gegeven moment dan zie je dat het knapt en dat knakt het en dan is het vertrouwen in de ploeg waaien en dan, dan weet je eigenlijk al mooi 8 jaar zonder dat het gebeurd is. Nou, lange reis en waarom? Ja, maar ja, gelukkig ben je me bij, dat scheelde helpen dan. Stikken in kapot, Johan, of valt het wel wat daar? Valt mooi, hè? Ik ben het doen, dus dat scheelde helpen. Maar ik denk dat ik hem hier maar weer naar Friesland. Goeie zaak. Nou, als we toch over Friesland hebben, Joet deel 3 van uw serie Keertsen voor Dummies. Keertsleraar Haptamoe, De Hoop. Beziekert acteur Joop Wittermans, jonge Reinoud Ritsma en Cambuur topscorer aller tijden Jan Bruin de kneepjes van het keertsen te leren. In de vorige afleveringen van Keertsen voor Dummies kwamen we erachter dat jonge Reinoud Ritsma, Cambuur topscorer Jan Bruin en acteur Joop Wittermans net echt geweldig op de hichte binnen van de spulregels bij het keertsen. Ze vregen leraar Haptamoe De Hoop onder oren hoe uit je dat ding nemen, weet je bij het keertsen de stormen bijhouden. Ja. Is dat een keert? Verder het Haptamoe bezocht om de Frieske dummies te leren hoe uit je een bal fatsoenlijk opslaan moet. In deze aflevering is de ultieme uitdaging voor uw keertsgoeroe om u te lezen hoe uit de puntentelling werkt. Want Joop, wat wist toe van de Telegraaf? Helemaal niks. Even normaal, jongen. Even op. Jongen, je komt erom. Goeiemorgen. Morgen, master. We hadden Telegraaf en daar kun je met keertsen de telling bij bijhouden. Bij tennis gaat het 15, 20, 40 game. Bij het keertsen gaat het zo. 2, 4, 6, eerst. 2 eerst is een spel en wat het eerste 6 eerst net had het won. Duidelijk? Ja, master. Na al deze dregentheorie gaan we eerst maar even naar boeten. Heel wichtig bij het keertsen is de wand. Hey, Haptamoe, hoeveel is het?
Die moet goed zitten. Om de spieren warm te krijgen en voor het goede balgevoel zullen de Frieske dummies eerst baltje druwen. Oké, we gaan even samen ongeveer uit elkaar en dan moet je de bal naar elkaar tap tikken. Je probeert bovenhands. Dus jou maar even eerst onderhands naar mijn tap. Probeer maar. Wauw. Komt-ie Joop. Met een bovenhands, hè. Hier. Ho, dat is echt leuk, hè? Ah, dat is niet zeer, hè? Wie dan keert of net, hé? Oké, jongens. Omdat Haptamu er nog net heel wist van is dat Jan, Joop en Reinoud de puntentelling in het snatje hè, pakt hij de Telegraaf er nog maar weer eens bij. We hebben een rode kleur en een witte kleur. De rode kleur is voor de opslag en de witte kleur is voor het perk. Daar beginnen ze. Als je 1 punt hebt, dan komt zo'n blokje erom. Dan staat het skinnen 2. Dit zijn 2 blokjes, dus daar voor 2. Als je dan nog een punt maakt, als de opslag dan weer de zitbal slaat, dan is het skinnen 4. Ja. En als je dan nog 2 punten pakken, dan is het eerste 6. En dan komt er een eerst. Dat is als je 8 punten hebt. Dan haal je deze weer fut en dan begint het weer opnieuw. Dus dan kom je er weer zo vol. Dan, als je dan nog een punt hebt, dan komt er een spul. Maar dan gaat het eerst weer fut en deze geven we fut en dan geven we weer opnieuw. En dan nou, de keertstip van Haptamu. Als je een zere haan hebt, zwaar je er dan voor dat de maten de bal slaan. We gaan nu alles behandelen. Het stiert van de wedstrijd. Haptamu het 2 vriendjes optrommelen. En die zullen het nou in een echte wedstrijd opnemen. Tjenus helden Jan, Joop en Reinoud. Wat badde der? Laten we er nog 1 keer naar zien. De opslag van Haptamu waard weer omslaan troch Jan Bruin. De man van Wommels kende die bal alleen nog maar retourneren. En op het plak dat het baltje stil lezen bleef, komt de eerste keer te lezen. Een wiet blokje. Hij bent wit, toch? Ben je wat wit? Eén spul, jongens. Dat gaat wel heel rap. Laten we nog eens zien naar de opslag van Haptamu. Ja, het baltje komt net in het perk te lonen. En zak je in de punten dan naar Jan, Joop en Reinoud. Reinoud, juist dan net was het verkeerd is die. Oeh, dons. Ik weet het. Het is een eerste. Ja, ik weet het. Zo, deze markeren en dan kun je dit eraan, toch? Ja, dat Oké. weet het. Hey, Even goed opletten onder de les, hè? Hey master, dus even hè, waar je van was dit. Hey, hey. We dienen het even machine. Ja. Wacht eruit, nee! Komt net goed, jongens. Het is toch schinnen saus en deze beste man is nog een boeten. Wat eet er dan, Reinoud? Ja, dan ga je hem 2 keer eerst, toch? Of nee? Ja, en wat is het waar keer de meest? Een spul. Ja, een spul. zo. Kom, pak hem! Ja! Hey, master! Ha, we hebben een gelijk, jongen! Hey, kom op! Hey, jongens, kun je hem een beetje bijhouden? Of giet 4 te hut voor hem? Ja! Voor de kids! Voor de kids! Voor de kids! Ja! Allemaal! Hey, kom op, hè! Ja! Master, dat hier is net dag, hè? Ben je wel klaar dan? Nee. Nee. Maar als dit gebeurt, hè, dan wordt het helemaal stil op de zoekel aan. Oh. En dan? Ja, en dan is het weer in de punt. Kom op! Kom! Ja! Ja! Ja!
Nou Jantje, traantjes uit de ogen, even grote kerel wezen. Verliezen het ik bij het leven, nee Joop. Ja jongen, maar ik kan verrekte min verliezen. Ja, kijk ik niks aan. Haptamoe, die komt er wel. Dit wie de sport van deze man die 24 juli. Na je weekend dan weer we de verzels weer. Dan maakt we eens op voor die 158ste editie van de PC. Jo weten intussen precies hoe het speeltje werkt. Graag om dan, maar hoe dan ik een heel noffelijke jongen te wensen. Doeg!